caravan, in mijn caravan. Welkom allemaal in mijn caravan. Dag iedereen, welkom in mijn caravan. Vandaag ga ik de kruidenthee bespreken die ik waarschijnlijk al het langste ken. Het is een infusie die ik als kind al vroeg van mijn oma kreeg. Weliswaar in zakjes. Het is dus niet dat mijn oma iets van kruiden kent. Het was gewoon algemeen geweten dat het een zeer geschikt kruid is om aan kinderen te geven. Linde, of Tilia spp. SPP slaat op een mengeling van soorten. Omdat ze graag onder elkaar kruisen, zijn er niet veel soortzuivere lindebomen meer te vinden. De soorten die je zeker voor deze infusie kunt gebruiken, heb ik hier even in het beeld gemonteerd. De monumentale lindeboom wordt al vereerd sinds de oudheid. En waarschijnlijk nog van voor die tijd, maar wie zal het zeggen? De Germanen brachten de linde in verband met Freya, de godin van de liefde. Met haar hartvormig blad en kruin brengt de linde weer zachtheid naar het harde hart. Door de eeuwen heen werden verschillende onderdelen van de linde op uiteenlopende manieren door de mens toegepast. Hier gaan we het hebben over de bloesems met schutblad. Verhakt en gedroogd ziet dat er dan zo uit. Je hoeft het niet per se te verhakken, maar het is wel makkelijker om te doseren. De geur is zacht en zoet. We nemen 1,5 koffielepel of een kleine soeplepel per tas water. Zo. Giet lindeinfusie nooit op met kokend water, maar laat het altijd weer even afkoelen. Het is pas van ergens in de 17e eeuw dat er in de literatuur iets terug te vinden is over het gebruik van lindebloesems. Daarvoor komen wel allerlei onderdelen van de boom op alle mogelijke manieren aan bod ter behoeve van het menselijke welbevinden. Tja, de bloesems zijn ook maar een korte periode in het jaar beschikbaar. Het spins, dat is het jongste gedeelte van de schors, wordt tegenwoordig ook nog gebruikt voor andere doeleinden dan het kruid dat we vandaag bespreken. Eenmaal opgegoten, zoals altijd afdekken en 10 minuten laten trekken. Het is ook niet erg als het een kwartier gestaan heeft. Deze infusie is een goede handlanger bij verkoudheden en grieperige toestanden met koorts en eventueel een droge prikkelhoest. Je gaat ervan zweten, waardoor je ziekteverwekkers uitzweet. Dat is een van mijn favoriete en vrij effectieve methodes om van die ongewenste gasten af te geraken. Ik neem een goede portie lindethee, doe warme pyjama aan, kruip onder 2 of 3 warme dekens en denk: ik zweet jullie uit. Daarbovenop werkt de lindethee ook koortswerend. Je hoeft het natuurlijk ook niet zo ver te laten komen dat je heel erg ziek bent voor je eraan gaat denken een lindeinfusie te drinken. Je kunt het ook gewoon preventief doen, of van als je het gevoel hebt dat je met het een of ander besmet bent. Lindebloesem met schutblad is een vrij veilig kruid dat rijkelijk en langdurig mag gebruikt worden, ook door kinderen en zwangeren. In combinatie met medicatie is het natuurlijk altijd hetzelfde verhaal. Vraag even aan je begeleidende arts of het te combineren valt. Als deze het niet weet, zoek dan een andere dokter. Het is een zachtaardig rustgevende, licht slaapverwekkende kruidenthee die, zoals ik al zei, goed werkt bij kinderen. Het verzacht angstgevoelens en overprikkeling, waar nerveuze, slapeloze tot hyperactieve kinderen veel aan hebben. Stressgerelateerde klachten zoals hoge bloeddruk, nerveuze hartkloppingen, hoofd- en buikpijn worden erdoor afgezwakt. Heb je dus stress van je kinderen? Geef ze lindethee en neem er zelf ook eentje. Het werkt hierbij wel minder hevig dan de passiflora die we in de vorige video besproken hebben en het mag langduriger gebruikt worden dan kamille.
De lichte, krampopheffende werking draagt ook zijn steentje bij aan het verzachten van de stressgerelateerde kwalen en het intomen van spastische hoest, waar we straks nog even op terugkomen. Verder is lindethee ook matig vochtafdrijvend, je gaat er dus meer van plassen en je zou dan ook wat meer water moeten drinken bij het gebruik ervan. Door deze eigenschap kan het ingezet worden als aanvullend kruid bij nierontsteking, nier- en blaasstenen, reumatische klachten, jicht en sciatiek. Net zoals kamille heeft linde een niet te verwaarlozen gehalte aan slijmstoffen. Deze stoffen komen het beste tot hun recht in een koud gezette thee. Ze gaan eigenlijk gewoon kapot van warmte. We gaan gewoon te werk op dezelfde manier als we nu gedaan hebben, maar met water op kamertemperatuur. Het duurt natuurlijk wel wat langer voor zo'n koud gezette infusie klaar is. Afhangende van de kamertemperatuur zal dat 6 tot 8 uur zijn. Ondertussen kun je gebruik maken van een warm gezette lindethee. Als je ze specifiek voor de luchtwegen zet, is het wel nuttig deze infusie koud op te gieten. De slijmstoffen verzachten de slijmvliezen en beschermen ze. Op deze manier heeft je kruidenthee een optimale werking voor de luchtwegen. Er zitten ook andere stoffen in, zoals looistoffen en saponinen, die wel tegen warmte kunnen en die ook een bevorderlijke werking hebben op de luchtwegen. Ze hebben onder meer een ontstekingswerende en samentrekkende werking en helpen vastzittende slijmen op te lossen. Om deze reden wordt er ook wel met linde gedampt. Het is dus niet volledig overbodig om een warme linde-infusie te drinken voor de luchtwegen. Wat we ook nog kunnen doen met onze sterkere en liefst koud gezette lindethee is onze mond spoelen bij mondslijmvliesontsteking en aften of gorgelen bij keelpijn en heesheid. Uitwendig toegepast heeft het een verzachtend en rustgevend effect op de huid, bij bijvoorbeeld jeuk, kloven en insectenbeten. Compressen op opgezwollen oogleden doen deze ontzwellen. Zelfs bij brand- en vrieswonden zou het in de vorm van compressen toegepast worden, alhoewel daar wel betere kruiden voor zijn. Het is toch ook wel een van mijn favoriete infusies, die mij met zijn zachtzoete smaak terugbrengt naar mijn kindertijd. We kunnen er ook nog mee baden. Daarvoor zet je een hele sterke infusie. En dan zeef je dat, of uitpersen en toevoegen aan het badwater. Tenzij je natuurlijk graag met stukken planten in je bad zit en dat dan achteraf ook nog weer moet uitkuisen. Het heeft een rustgevend en verzachtend effect. Wil je een extra verzachtend effect, zet je infusie dan koud. Wil je meer weten over hoe je precies kruidenthee zet of drinkt, kijk dan naar overinfusies deel 1 en deel 2. Dat zijn de eerste video's die ik hier gemaakt heb in mijn caravan. Wil je meer kruidige info van mij, zoals overzichtelijke samenvattingen van de video's, meer info over dosissen en nog veel meer? Kijk dan eens op de Patreon pagina. De link staat in iedere videobeschrijving. Vond je deze video leuk? Geef me dan een like. Wil je meer weten over kruidige planten? Abonneer je dan op dit kanaal. Beaumonde Industries. Bedankt voor het kijken en tot snel.